Ja, is wel noodzakelijk. Sjoen de kanalen die er vannacht jet binnen. En dat hebben ik van Tjoegen jet. Het zijn behoorlijk het beste kanalen geweest. Sjoen dat de zaak nog ontploffen kan. Nemen we geen risico's mee en dan nemen we eigenlijk de meeste vregen om uit de huis te gaan. En dat hebben we bij deze niet in. Het explosieve opruimingscommando waart optrommelen. De bewoners van Sijshuizen moesten tijdelijk vertrekken. Liek als de bezoekers van cultureel centrum De Skaars. Want je kan het niet aan de tafel oorlitten. We hebben het vermoeden dat er mogelijk een explosief achterbleun is in de kluis. En wat we nu ontdutsen hebben, in de kluis is er een dwarsgevoen, de grutte van een sigarendoos om zo maar te zeggen. En wij denken dat er mogelijk nog een explosief in zit. In de nacht van Snijn op Manje had Trijemali bezocht de pinautomaat op te blazen om er hield uit te heljen. Doet dat net slagen, naaide de Mali uit. Ze binnen nog hield het net voen. De explosieven binnen een paar uur later ter ontploffing bracht. Om 12 uur vannacht konden de bewoners weer naar huis.